Is het zo leuk in bad? Nou hè. Kijk, er snuit dit water. Ravina. Wow. Dat is leuk, hè? Ravina. Vind je het echt leuk? Het film of? Ja. Ravina, kijk eens hier even. Ja, goed zo. Hey. Ravina. Kijk eens. Dat is een leuk bandje. Ja, heb je nou